En het is koud. Ja, ik zie op Twitter... Wacht, duffen. Ik zie op Twitter heel veel berichten en op Instagram en overal over dat iedereen het zo koud heeft. En dat is het ook, laten we eerlijk zijn. Als je het trouwens niet afleiden door Ed, hè. Ja, hier staan op de gekste plekken in het pand staan poppen. Waaronder dus Ed Sheeran. Nou, Taylor Swift ben je misschien ook al een keer tegengekomen. Je weet nooit waar ze staan. Maar over de kou, ja, ik dacht, nou, het is koud. Dus, wat zullen we eens gaan doen vanavond? Kijk, het zijn jassen die we hebben gebruikt bij het Q-hotel in de sneeuw. En die hebben we hier liggen. Ik denk, nou, als het koud is, dan gaan we toch gewoon jassen uitdelen. Dus dat is wat we vanavond gaan doen. Allemaal jassen. Die ga ik gewoon weggeven. Het is de keuken trouwens. Ja, in vorige vlogs heb ik het ook al laten zien, maar... Ik kan me voorstellen dat je nieuw bent. Hi, ik ben Joep. Hoi. En nu ga ik even snel... Het is 9:15, dus Nederland zelf al begint. Even de tv aanzetten. Dat was een goede snack. Er zat een pijl in zijn neus. Oké, aan het filmen voor de vlog! No! Dat is wel slecht. Nu is Joep de hele tijd afgeleid. Ja, ben ik. Het is 3 uur lang. Fucking spannend, jongen. Je ziet hem op de achtergrond. Het is over en uit voor het Nederlands elftal. Verloren met 3-2. En Turkije had ook gewonnen, dus het had sowieso niet uitgemaakt. Maar het is klaar. Karen zat er ook helemaal in die voetbalwedstrijd, hè? Ja, enorm. Ja, ik heb helemaal niks met voetbal. Dus ik was blij dat het klaar was. Kunnen we het even over andere dingen? Nou, het is nu heel lang klaar, want er gaat niks meer gebeuren. Gaan we nog een jas weggeven? Ja, hè? Ja, we gaan zo wel een jas weggeven. Oké. Okay. Maar dat hebben ze niet zoveel uit. Dat gaan we dan nu doen. Misschien moeten we online nog niet even een jasje weggeven. Wil je ook een jas? Zullen we doen? Ja, leuk. Oké. Okay. Kijk, dit is hem. Oh, ik moet wel opschieten nu. Dit is hem. Echt een hele lekkere, warme jas. Wil je hem hebben? Wat gaan we dan doen? Ja, doe gewoon de reactie. Ik wil die jas. Ja, doe maar iets van een reactie hier beneden. Dan maak je kans op zo'n jas. Heb jij het ook lekker warm tijdens de winter? Nou dat, laat me je weten hier beneden. Het is koud en ik sta op de parkeerplaats. En dat heeft alles te maken met... dat mijn lamp kapot is van de auto. Dus die ga ik even maken. Echt niet. Daar ga ik gewoon voor bellen, inderdaad. Ik kan het allemaal zelf niet, joh. En ik heb hulp van Tahir. Doet hij het weer? Ik denk het wel. Het zou wel contact. Als hij even het contact wil aanzetten. Oh, ik ga even checken. Ja, hij doet het. Top! Hij doet het weer. In het kleinste hokje dat we bij Q hebben, en nee, niet het toilet, maar de inspreekruimte. Dat heeft alles te maken met de lijst die we binnenkort gaan doen. De Q Top 1000, de lijst van je leven. Oké. Top! It's a wrap. Ja, donderdag is altijd een beetje een lange dag, want dan hebben we om 12 uur jogmeeting. Zitten met alle DJ's bij elkaar. En dan bespreken we alles wat er op zender gebeurt of wat we gaan doen. Maar dat is al om 12 uur. En nu is het 7:05. Kijk, dus dan zijn we al 7 uur verder en dan moet het programma nog beginnen. Maar ik wil even wat laten zien, want we hebben nieuwe schermen in de studio. Het ziet er wel heel fancy uit dit hoor, let op. Oh, tof hè? En als je de studio nog nooit hebt gezien, dit is studio 2. Dus het is niet de live studio, maar dat is waar we dingen voorbereiden. En hiernaast... Daar, achter dat raam, waar ik met mijn raketje wijs, daar is Studio 1. En die heb je wel vaker gezien. Dat kan bijna niet anders. Het is nog heel even donderdag. Om precies te zijn nog 4 minuten en 14 seconden. Morgen dus Q&A Friday, wat in deze video niet morgen is, maar zometeen. Want dat zie je dan zometeen. Maar ik had voor de Q&A ook een vraag voor Kai Merks. En laat hij nou net hier nou zijn. Dat is toch toevallig, hè? Hoe kan het, hè? Ineens is hier. Ja. Heb je, lukt het? Nee, maar dat lukt wel. Ik had toch wel een vraag over. Ja, een vraag van Jelte. Van Jelte. Want die was helemaal hyper dat jij uit Zeeland komt. Oh. En vroeg zich daarom af. Ja. Waar uit Zeeland? Sint-Jansteen. En dat ligt in Zeeuws-Vlaanderen. Het onderste eiland van Zeeland, zeg maar. Tegen de Belgische grens. Hoeveel inwoners? Iets van 1500, denk ik. Oké.
Ja. Maar dat is, ik denk dat we antwoord hebben gegeven op zijn vraag. Oké, nou alsjeblieft. Waar komt Jelte dan vandaan? Ja, dat kan hij nu niet zeggen. Nee, maar dat hij het even hieronder in een reactie even... Oké. Tot de volgende keer misschien, in de vlog. Ja, Kai gaat nu radio maken. Ik ga even zeggen hoeveel het geluid waard is. Hoeveel is het geluid waard? Ja, dat is inderdaad... Zullen we je filmen terwijl je dat doet? Dat is goed. Of is de druk dan te hoog? Nee hoor. Okay. Dat kan ik best. Hier hebben we trouwens ook die nieuwe schermen, zie je dat? Die ik in die andere studio liet zien. Wop! Heel mooi. Nou, kijk mee hoe professioneel Kai dat doet. Ik heb één dwangneurose in deze studio. En dat is? Zal ik je dat zo laten zien? Ja. 3 seconden nog. Oké. Okay. €14.800 belastingvrij. Weet jij al wat het is? Stuur je naam in een sms naar 9596 of gratis via de Q-Music app. Morgenochtend spelen we weer verder met om 7:30 bij Mattie en Wietse de Superronde. Het AP-nieuws van 12 uur krijg je van Bas van Alderen. Een informatiebijeenkomst over de komst van een asielzoeker. Nou, wat is je dwangneurose? Ik heb 1 dwangneurose en dat is, als jij bent geweest, ja. Dan, dat noemen we zo, dan basic ik de tafel. Dus dat wil zeggen dat hier alles op standje 0 wordt gezet. Weer gewoon vanaf het begin. De instellingen. Een basic setting. Maar wat hij dan doet, is dat hij hier deze knopjes, ja. Dit zijn 4 microfoons. Ja. En dan deze staat aan, deze niet en deze weer wel. Dat hangt niet tegen, dus moet ik al even, hop. Het zijn die jongens uit Zeeland, hè? Toch rare trekjes. Succes, Kai! Dankjewel, later! Dit geloof je toch niet? Laat ik de ANWB komen om een lampje te verwisselen? Zijn we 2 dagen verder, of ik weet niet hoeveel dagen verder, een dag verder? Sta ik stil, op de A2. Het heeft niks met die lamp te maken hoor, het is puur toeval. Dus geen schuld bij de ANWB, want die helden die komen nu deze kant op. Maar zit ik hier. Wachten. We zijn 1/2 uur verder. En je ziet me niet zo goed. Maar dat komt ook omdat het nacht is en het donker is en ik sta onder een brug te wachten op de ANWB. Ik hoop dat ze snel komen, want het is koud. En ondertussen staat mijn auto nog lekker, zie je. Net bij Kai in de uitzending geweest. Sinds die tijd wordt er wel netjes getoeterd door mensen die hier voorbij komen. Maar nog geen teken van de ANWB. Dus tot zover deze update. Ik hoop dat je het leuk vond. Ik niet. Ze zijn er gelukkig. Hopen dat het opgelost wordt. Er is ook al meteen een sleepwagen gefixt. Ik hoop toch niet dat die opgesleept wordt. Hallo. Je ziet het misschien niet zo goed. Ik sta in mijn tuin. Kijk, daar een lampje. Nog een lampje. Nog een lampje. Dus ik ben thuis. Vraag me niet hoe. Het is nu 4:30. 4:30. En ik ben thuis. Auto deed het niet meer. En moest naar de garage toe. Daar hebben ze hem naartoe gesleept. En ze hebben mij netjes thuis afgezet. Terwijl ik echt vet ver van huis was. Dus ANWB, top. Even een duimpje voor de ANWB. Die van mij krijgen ze in ieder geval, al zien ze misschien niet zo goed. En ik praat zacht, omdat de hele buurt slaapt natuurlijk. Wat logisch is op dit tijdstip. En dat ga ik ook maar eens doen. En dan morgen duimen dat het meevalt. Maar dat zal wel niet. Oké, tot zover deze indringende reportage wat betreft... Autoleed. Niet tot de volgende keer.
Ah, dat is Q&A Friday. Yeah, baby. I like it a lot. Ik heb ze nog niet gezien. De vragen van deze week. Dank je wel daar weer voor. Trouwens, dat stemmetje net, dat was niet mijn eigen stem. Hè? Dat was de ballon van mijn zoonnaald. Waar nog helium in zat. En helium blijft leuk. Toch? Oké, ik open nu de mail. Met de vragen. Alisa, die vraagt... Wat voor telefoon heb je? Nou, ik zou hem heel graag voor je willen filmen, maar ik film ermee. Het is een iPhone 5S. Ja, 5S. De Paceman, wanneer is het desbetreffende event dan precies? Visite bij Joep. Ja, daar gaan we komende week een knoop doorhakken. Dus de komende week dan gaan we kijken wie er gaan komen. En natuurlijk wanneer dat is. Maar in ieder geval te gek dat er zoveel inschrijvingen zijn. Dat is echt heel tof om te zien. En dan Twan. Vindt je vriendin het niet vervelend dat je zo laat thuis komt? ja, natuurlijk heb je liever 's avonds met z'n tweeën tijd. En ik ben altijd weg en kom dan 's nachts inderdaad thuis. En dan slaapt ze al. Maar het grappige is, ik had dus, nou heb je net gezien, dat ik pech had deze week met mijn auto. En ik was in plaats van 2:15, was ik 4:30 thuis. Maar dat had ze niet door hoor. Dus het gaat ook wel wennen volgens mij. Dan de laatste vraag is van Stef. Wat zou je doen al had je een miljoen? Ik zou, als ik een miljoen had... op vakantie gaan. En een hele toffe auto kopen, zo'n hele luxe. Elektrisch ook, dat ik dan gewoon thuis aan de lader kan hangen. En dat, dan is het goed, dan hoef ik nooit meer te tanken. Dat zou ik wel willen. Hele luxe auto. Leuk hoor, die vragen altijd. Je mag ze altijd sturen. Of hier beneden laten weten, of via Twitter sturen. Of weet je, alle wegen zijn legaal. Kom erop. Leuk, Zip. Dan ben ik even de hemd gemeen. Kuppelen, dat is best mulke. En wie maakt de lekkerste appeltaarten ter wereld? Joep, je hebt van mij gewonnen. Joep, onze vriendschap is pas net begonnen. Joep, ik maakte de eerste goal. Maar Joep, die was wel heel erg mooi. Joep, toen maakte jij er ook een. Joep, waar gaat deze wedstrijd heen? Joep, die had een Duits team. Ah, dat verdient echt geen 10, want Joep heeft gewonnen in de extra tijd. Joep, dat is nu wel verleden tijd. Joep, ik maak je nog wel in. Oh, ik vind je een lekker ding met je kale hoofd. Het is echt heel erg moeilijk om te zeggen. Ik heb gewoon verloren in FIFA van Joep. Fuck! Maar ik maak je nog wel in, Joep. Komt goed. Anyways, ik had je een outro beloofd, dus bij deze. Bedankt dames en heren voor het kijken naar de video van Joep. Vergeet niet even een blauw duimpje omhoog te doen. Vergeet niet te abonneren op Joeps kanaal hier beneden. En hopelijk checken we je bij een nieuwe video. Ik zou zeggen, dikke, vette, peace.